Dames en heren, het is mij buitengewoon aangenaam u op verzoek der filmfabriek Polygoon in het kort enige mededelingen te doen over Aalsmeer, het bloemendorp van Europa. De Aalsmeerse culturen hebben een grote reputatie verkregen tot ver over de grenzen. De beveelde oppervlakte bestemd voor bloemisterij beslaat meer dan 300, die voor boomkwekerij meer dan 30 hectare. Hiervan zijn 100 hectare bedekt met kassen die als het ware een zee van glas vormen. De perk- en potplanten worden veelal met vaartuigen naar de veilingen gebracht, waar per jaar meer dan 6,5 miljoen begonia's, cyclamen, hortensia's, violen en andere perkplanten worden aangevoerd tot een waarde van 600.000 gulden. De aanvoer der snijbloemen geschiet in hoofdzaak per fiets. Goed gesorteerd volgens kleur en kwaliteit worden zij op karren gelegd. Enorme hoeveelheden worden aangekweekt. Zo worden per jaar onder andere 60 miljoen afgesneden rozen verzonden. De gezamenlijke waarde der snijbloemen bedraagt 6 miljoen gulden. De bloemen worden op de veilingen aan de handelaren verkocht met behulp van een elektrisch afmijntoestel, waardoor de verkoop een vlot en een rustig verloop heeft. Hoewel de handel thans zeer belemmerd wordt, worden de Aalsmeerse bloemen goed verpakt